Simon, doe even. Hallo. Doe dan. Hallo. Is hij zelf wel even na? Ik ben na. Ik kies iemand. Ik ben zelf. Nou, ja, daar komt er nog op. Nou dan, de opdracht van er mooi van. Ja, die hoor. is hartstikke mooi. En Ja. het hele gebeuren is al hier interessant en mooi om te zien. En via de zoek het aan Maar wij vinden die buitenlandse tentjes veel wat duur te vergeven. Ja, dat kun je ook kostbaar. Ja, die mensen met de cent niet te zien. Ja, dat is ook zo. Ja, dat weet ik het niet. Kijk, Het is er niks in, maar dat... Verder ligt het wel gezellig. Tu devi vedere la sorpresa, Cita. Non so che cacchio devo fare. Non so che devo fare.